Afgelopen donderdag hield het Rijnlands College voor de tweede keer een gezamenlijk iftar. De maaltijd die na zonsondergang wordt gegeten tijdens de Ramadan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Met ruim 400 gasten was het een verdubbeling van de eerste editie. Nou, ik ben er eigenlijk vooral voor de gezelligheid en gewoon met onze klasgenoten en vrienden eigenlijk samen onze vasten te verbreken, wat gewoon erg gezellig is natuurlijk. Ja, ik ook. Vooral gewoon voor de gezelligheid en het samen zijn. Is gewoon gezellig. Want hoe lang zijn jullie al bezig met het vasten? Tot nu toe volgens mij is het op dag 12, dus op ongeveer de helft. Ik ben 5 maart begonnen. Jullie komen nu samen met verschillende culturen. Hoe is dat om van elkaars cultuur te proeven? Maar ik vind dat ontzettend leuk. Kan je ook zien hoe het bij anderen gaat. Maar eigenlijk zijn best wel veel overeenkomsten, dus eigenlijk wel hetzelfde soort van. Ik vind het wel schattig om te zien eigenlijk, om iedereen zo in zijn eigen cultuur te zien, vind ik wel leuk. En wat is de aanleiding voor deze gezamenlijke iftar? Nou, vorig jaar gingen wij met docenten onder elkaar praten van zouden we misschien zoiets voor de leerlingen kunnen betekenen en voor mensen buitenaf, dat ze komen te weten wat nou de Ramadan is eigenlijk. Want we hebben hier heel veel leerlingen die moslim zijn. En na het succes van vorig jaar, die we in 2 weken hadden geregeld, dachten we van nu gaan we het beter aanpakken. En zoals je kunt zien, zometeen hebben we echt een hele hoge opkomst en daar zijn we heel blij mee. Zou je ons misschien kunnen uitleggen wat de Ramadan precies is? Dit is dan de laatste maand van de heilige 3 maanden en in deze maand is dan ook wanneer het vasten, dus dat houdt in dat de zonsopkomst tot de zonsschemering, dat er dan wordt gevast. Dus dat betekent ook geen water, geen drinken, helemaal niks en dat een maand lang. En dit is dan 1 van de dagen, dus iedere dag is het eigenlijk wel een mooie festijn. Niet alleen qua eten, maar ook qua samenhorigheid en alles wat erbij komt kijken in de familie en in de gemeenschap. De vastentijd is eigenlijk een oefentijd. Voor ons christenen is dat 40 dagen in het jaar, van carnaval tot Pasen. Voorbereidingstijd op Pasen. En het is eigenlijk door af te zien van dingen die je eigenlijk niet echt nodig hebt. Hè. Je doet het een stuk minder. Eten, drinken. Het kan ook bijvoorbeeld zijn je telefoon, hè, waar je de hele dag op zit. Je zegt, nou dat laat ik eens even achterwege. Een stukje afzien, een stukje versterven met een zwaar woord. Een voorbeeld van, kijk, een vrouw die zwanger is, die let ook ontzettend op wat ze eet en drinkt, hè, omwille van een hoger goed. Nou, en zo is dat voor ons ook in die vaste tijd. Dus het scherpt je geest, het maakt je meer aandachtig voor wat is echt belangrijk in het leven en wat niet. Dat doen we dan 40 dagen lang, omwille van een hoger doel. En voor ons is dat dan het geloof in God. En bij dat geloof in God hoort ook het vriendschappelijk in vrede met elkaar optrekken. Want het thema is verbroedering in een gepolariseerde maatschappij. Ja. Waarom is dat een belangrijk thema en waarom moeten we daar aandacht aan schenken? We merken wel dat de maatschappij hedendaags best verhardert. En dan is het eigenlijk juist handig om samen naar elkaar toe te komen in plaats van te verharden. Dus verbroedering is eigenlijk wel het kernwoord. Dus dat is ook de aanleiding dat we ook met de katholieke kerk, met wie we goede contact hebben, onder andere met de gemeente, met de Marokkaanse gemeenschap. Dus dat is wel echt het belang om te verbroederen in plaats van te verharden in deze hectische tijd. Het heeft vooral een landelijk thema. Terwijl eigenlijk in Venray merken we ook, en ook met de straatcoach en de politie wel eens over gehad, dat we hier eigenlijk op school weinig spanning hebben tussen Nederlandse jongeren die islamitisch zijn. Ja, dan worden we eigenlijk zo houden. Want we hebben hier laatst wel ook een groot carnavalsfeest gehad. We hebben hier met kerst een feest. Terwijl we hebben meer belijdende moslims hier op school zitten dan belijdende christenen. Dus dachten we, dan willen we ook voor hun iets organiseren. Ik denk dat individualisering, mensen die tegenover elkaar komen staan, mensen die vooral ook geen begrip meer hebben voor elkaar, dat is iets wat denk ik toch wel zwaar op de maatschappij drukt en misschien hoe langer hoe meer. Het is ook een beetje het besef van, je verliest toch een stukje begrip voor je eigen tradities. En daarom is het belangrijk dat we vanavond vanuit verschillende invalshoeken bij elkaar zijn met zoveel mensen, om daarbij te blijven stilstaan en vooral begrip te kweken voor elkaar, respect voor elkaar, elkaar te bemoedigen in het goede.
En wat ik heel leuk vind, dat het een mix is. Dus niet alleen moslims, maar ook niet-moslims. En dat we van elkaar, dat we niet bang hoeven te zijn van elkaar ook, snap je? We zijn van elkaars cultuur niet, van elkaars gewoontes niet. En een van de gewoontes voor ons hier is dus dat we met de iftar met z'n allen samen gaan eten. Met families, maar nu ook met mensen die we niet kennen. En ik zou hierin willen meenemen, dus echt, ben niet bang van elkaar, stel vragen. Want dat horen we ook ieder jaar van, oké, mag je dan van zonsopgang tot zonsondergang niet eten en drinken? Ja, dat klopt, dat mag niet. En ieder jaar krijg ik die vraag weer. Maar ik vind het niet erg om die vraag te beantwoorden. Maar het is fijn dat ze nu ook zien hoe we dan met zonsondergang gaan eten samen. Dus dat is wel speciaal voor mij als moslim zijnde. De Zoon en de Heilige Geest. Amen. Heer zegen ons en de gaven die we van uw mildheid mogen ontvangen door Christus